Kassem, presentator van Voetbalroute. Daarnaast werkzaam als freelance voetbaljournalist voor Dagblad Limburg, de Telegraaf en 1 Venlo. En nog 2 boeken schrijven, 2 voetbalboeken over Futuralis en een trainersboek in samenwerking met Raymond Vrij en Marcel Lucassen. Ja, voetbalroute, waarom voetbalroute? Het voetbal in Venlo kan wel een boost gebruiken. Dat verdient het voetbal in Venlo ook. Zeker als we kijken hoeveel clubs er gepromoveerd zijn de afgelopen jaar. Dat geldt natuurlijk zowel voor VVV als voor de amateurclubs in Venlo. We willen ons steentje bijdragen aan die ontwikkeling in het voetbal in Venlo. En dat gecombineerd met voeding. Want zonder voeding geen sportprestaties, voetbalprestaties in dit geval. En ja, hopelijk gaat ons dat lukken. Ik ben er eigenlijk wel van overtuigd dat ons dat gaat lukken.